Hoi allemaal, leuk te kijken naar deze nieuwe weekvlog voor de mensen die niet kennen van Savoer. Het is vandaag maandag, het is tweede paasdag. Ik heb nu pas gevlogd, want we hadden een beetje tijdstress. Ik heb mijn haar in een staart, want ik wil nog steeds niet douchen door mijn wenkbrauw. Want ik heb mijn wenkbrauw dus laten tatoeëren, zeg maar powderbrows genomen. En dan mag je 3 dagen niet douchen, dus ik heb het even strak in een staart. En gisteren was ik gewoon even in bad geweest. Ik heb een leuk blouseje met zo'n Spencer aan en een legging gewoon. Dat zijn nu onderweg naar Stan. Daar gaan we gezellig even brunchen. Dus helemaal zin in. En ja, vanmiddag heb ik echt geen... Wat doet deze auto? Ja. Maar ja, verder vandaag niet heel veel op de planning. Stan moet om 3 uur werken, dus dan ga ik daar naar huis, denk. En... ja... Oké, het is inmiddels alweer 4:30. Ik kom net even van boodschappen doen met mijn vader. En ik ben ook even naar de creditcard geweest. Heb ik wat spulletjes gehaald. Dus ik zal even laten zien wat ik heb gehaald daar. Ik heb altijd, als ik naar de creditcard ga, dat ik denk... Ik heb altijd, als ik naar de creditcard ga, dan ga ik voor 1 ding. En dan kom ik echt met een hele shitload met spullen terug. En dat was nu ook het geval. Ik wilde eigenlijk gewoon voor deze mascara gaan. Ik wilde eigenlijk gewoon voor deze Essence mascara gaan. En toen zag ik dat ze de Maybelline Sky High mascara hadden. En dit is dus helemaal viraal gegaan op TikTok. Dus ik ben hier echt vet benieuwd naar. Laat hem gewoon even openmaken. Hij was wel echt 17 euro. Echt niet normaal duur. Hoe duur was het? 17,50. Ja, echt vet duur. Maar ja. Ik dacht, oh my god, ik moet dit proberen. Ik dacht dat het dus alleen in Amerika was. Maar ze hebben hem hier in Nederland dus ook gewoon blijkbaar. Dit is echt kut open te krijgen. Nou, hij moet maar echt goed zijn hoor. Want anders word ik helemaal gek. Zo. Nou, hij zit in ieder geval goed verpakt. Dus de Sky High mascara. Oeh, het ziet er wel uit als echt zo'n goed borsteltje. Ja, ik ben hier benieuwd naar. Ja, ik kan het morgen pas uittesten. Dus sorry guys. Morgen ga ik het uittesten. Dan heb ik... Ja, dit zag ik weer liggen. Het was 1 plus 1 gratis. Het slaat nergens op, want ik heb pas een hele nieuwe fles gekregen. En dan ga ik dit kopen. Ja, I don't fucking know. Maar eigenlijk bedacht ik me, deze wil ik sowieso. Want dit is beter voor je oogmake-up eraf te halen. En die andere echt voor je huid. Maar ik ga deze denk ik gewoon bij Stan neerzetten. Dat ik gewoon daar ook een make-up remover heb. Want daar heb ik niet echt make-up remover. Ik heb een oogpotloodje gekocht. Omdat ik de laatste tijd gewoon van Essence vaak oogpotlood draag. En dat doe ik nu altijd met een poeder. Maar ik kan het beter gewoon met een potlood doen. En een beetje uitsmeren. Maar ik vind het wel gewoon chill. Mijn mascara is er echt fucking erg af. En daarnaast heb ik nog een concealer gekocht van Maybelline. Ik heb hier echt nog 4 concealers liggen. Maar het was 2,5 prijs. En ik dacht, ja, ik ga niet 2 mascara's kopen. Want dat heb ik gewoon niet nodig. En misschien is die fucking slecht. Toen dacht ik, nou ja, een concealer komt altijd van pas. Ik heb er hier nog wel een paar. Maar die zijn niet echt heel goed of zo. En dit is wel echt een chille concealer die ik vaak gebruik, maar nu op is. Dus ja, beetje prima. Nou, ik weet echt niet wat er met mijn wimpers is. Dat is helemaal kut. Ja, ik ga nu even mails beantwoorden. Dat is echt nodig. En ja. Oh, maar ik heb wel korting gekregen. Ja, oh ja, hier van die 1 plus 1 van Kanye. En korting van Maybelline. Ik was 40 euro kwijt. Slaat echt maar nergens op. Alright, het is inmiddels alweer 11 uur. De tijd gaat echt zo snel. Ik heb echt, ja, een beetje gekloot vanavond. Ik heb niet zoveel gedaan. Ik heb een beetje boekhouding gedaan. Een beetje van alles en nog wat eigenlijk. Ik ga nu eigenlijk mijn bed in. Ik wilde ook nog een vlog editen, maar dat is niet van gekomen. Dus morgenochtend nog. En ik moet echt dingen aan school doen. En ik heb er gewoon zo geen motivatie voor. Oh, ik heb zo geen zin in. Echt, godverdamme. Maar ja, het moet maar. Zo geen zin, echt. Oh my fucking lord. Op zich heb ik gewoon alles gehaald tot nu toe. En heb ik gewoon alles gemaakt, maar... Ik weet niet.
gewoon geen zin in of zo. Maar het komt ook omdat ik heel lang geen les heb gehad. En vandaag niet. En zo'n beetje ben je er weer een beetje uit. Ik bedenk me nu net opeens dat ik nog een cijfer erop zou krijgen. Want dat was heel raar. Ik had een cijfer niet gekregen voor iets. Omdat ik plagiaat had gepleegd met een collega. Dus een medestudent. Stond daar. Maar ik ken letterlijk niemand van mij er. Want natuurlijk, ik ken ze online. Maar ik ken niemand of zo. Je kent elkaar alleen van online les. En dan spreek je elkaar niet echt of zo. Dus ik heb dat helemaal niet eens samen met iemand gemaakt. Heel apart. Even kijken wat er nou staat. Maar ja. Dus ik had gewoon gezegd van, yo, weet je wel, dit klopt niet. Ja, het staat er nog steeds niet bij. Ik dacht al, maar ja, ik zei dat het klopt helemaal niet. Dus toen had ik hem met hem gebeld. Toen zei hij, toen was er iets fout gegaan. Zo, nou. Heel apart allemaal. Maar het zal wel. Ik ga even de weekvlogbeelden importeren alvast. En dan zie ik het dan zo wel wanneer ik het ga doen. Goedemorgen allemaal, het is vandaag dinsdag. Ik heb net opgemaakt en gedoucht. Ik heb dus net de Sky High mascara gebruikt. De virale mascara. Ik weet dus niet zo goed wat ik ervan vind. Zie maar, hij is goed, maar ik vind hem nou niet eens veel beter als die ik van Essence altijd heb. Ik vind het eigenlijk een beetje overhyped. Voor mijn gevoel zit er ook echt weinig mascara aan en zo. Voor mijn gevoel is je al leeg, zo voelt het. Ik weet niet of meer mensen dit hebben of dat ik gewoon de verkeerde heb gekocht. In ieder geval, ik ga even het eten voor vanavond voorbereiden. Want mijn moeder is nog steeds ziek. Van corona. En mijn vader die kan niet echt koken. In ieder geval, dat kan hij wel. Maar ik zou verps gaan maken. Dus dat ga ik vast klaarmaken. Ik moet eigenlijk echt de weekvlog eten. Maar ik moet zo meteen ook mijn les volgen en naar de werken. Dus ik moet vanavond maar. Ik weet dus gewoon niet echt wat ik van de mascara vind. Ja, is goed. Het is gewoon een mascara. Maar het is niet dat ik denk van, oh my god, dit is echt de uitzien van het jaar. Zeg maar, hij doet het goed. Maar mijn andere mascara doet het net zo goed. Misschien nog wel beter. Oké, ik heb net even dit gemaakt. Dit is kipgehakt met groentes voor een wrap. Wrap eten. En ik heb nu even lunch gemaakt. Ik heb een gezonde tonijnsalade gemaakt. En ik heb een kiwietje. En dit is voor mijn vader ook over. Dus dan ga ik opeten. En ik heb ook meteen les. Dus allemaal krap. Oké, sorry dat ik zo weinig vlog. Het is inmiddels 4 uur. Ik ga nu naar mijn werk. Het is echt kloot weer. Het regent en het waait. En ik heb net heel de tijd les gehad. Het was best wel een leuke les eigenlijk. Ik had echt geen zin in de les, maar het was best wel leuk. En ja, ik moet werken. Ik ga er gewoon op tijd heen. Dan kan ik gewoon lekker rustig aandoen. En ik ga even snel wat eten nog voor werk. Ik denk meiswafels. Ik had trouwens in mijn vorige weekvlog een winactie gehouden waarin ik de Stronger legging zou weggeven. Ik heb echt super veel DM's gekregen, dus super leuk. Ik ga vanavond de winnaar uitkiezen. Dus, en die ga ik dan een bericht sturen en natuurlijk het pakketje opsturen. Wow, het is inmiddels al 12 uur. Ik was aan het editen, maar ik ben nog lang niet klaar, dus dat moet ik morgen afmaken. Ik wil even iets zeggen. Ik ben vorige week langs geweest bij AS Studio weer voor het tatoeëren van mijn wenkbrauwen. En ik heb ook een vet leuke winactie lopen. Jullie kunnen namelijk één behandeling ter waarde van €345 winnen. Dus ja, wil je ook powder brows like me? Moet je even mijn Insta checken. En bij de 1000 volgers, als Anna de 1000 volgers heeft gehaald, dan geven we de behandeling weg. Dus dat moet sowieso lukken. Het is heel erg leuk. Dus ik dacht, wat wil ik nog even zeggen. Ik heb mijn make-up er al afgehaald. Ik ga nu even een crèmetje op doen. En dan ga ik lekker omkleden en lekker mijn bed in. En dan kan ik morgen weer hopelijk op tijd opstaan. Want ik heb echt shot te doen. Good morning. Het is vandaag alweer donderdag. Ik zeg maar, het is gewoon nog maar woensdag. Ja, ik ben vandaag heel erg vrij. Ik moet heel veel doen aan school. Ik moet editen. Ik ga vanavond naar Standaard eten. Ik ga hier vanavond lekker lasagne maken. Daar heb ik echt super zin. Echt lang niet op ook. En ik ga daar ook nog boodschappen voor doen. Ja, ik heb nu eigenlijk gewoon een hele simpele outfit aan. Dit blouseje van Shein. Ik krijg hier altijd vragen over. Maar deze is dus van Shein. En hij is heel leuk zo getailleerd aan de achterkant.
En gewoon een legging met een split. Dus gewoon heel simpel. En echt, ja, lekker sloffen hier in huis. Ik ga zo een heel klein beetje opmaken. Ik denk dat ik alleen een beetje mascara en zo doe. En ja, that's my day. Oké, om heel even terug te komen op de Sky High mascara van Maybelline. Ik heb hem nu gewoon getest zonder primer. Want normaal gebruik ik altijd een primer. En ik had ook nog een andere mascara gebruikt. Dus nu heb ik hem alleen gewoon wimpers gekrult en gebruikt. En nu werkt hij voor mijn gevoel wel beter. Dus ja, alsnog vind ik hem niet echt heel bijzonder of zo. Ik heb gewoon een Essence mascara van 3 euro. En die vind ik eigenlijk nou, net zo goed. Dus ja, het is wel een goede mascara. Maar de hele hype eromheen, die snap ik niet. Kijk, ik ben nu bijvoorbeeld met gewoon een mascara van Essence eroverheen gegaan. En nu heeft het veel meer volume. Ja, dit vind ik veel mooier. Oké, het is inmiddels een tijdje verder. Ik heb net ook even gegeten. Ik had even zo'n wrapje op wat ik gisteren heb gemaakt. Het komt nog wat over. Ik ga nu boodschappen doen en ik ga lekker lasagne koken. Ik hou van koken en ik hou echt van lasagne maken. Dat vind ik zo leuk altijd. Dus ja, ik ga lekker boodschapjes doen. En de vlog komt zo online. Alles gefixt. Ik heb alleen nog niks voor school kunnen doen. Ik zeg al dagelijks wat voor school gaan doen, maar elke keer komt het er niet van. Nou, je girl gaat weer op stap. Nou, ik word helemaal gek. Die plekjes overal in mijn haar. Heb ik nu wel mijn telefoon bij me? Ja. Ik was dus net week voor aan het editen. En toen ging ik ook boodschappen doen. Nou, ik weet niet meer wat. Ik was iets aan het vertellen, maar ik weet niet meer wat ik wil zeggen. Maar. Oh ja, toen was ik mijn telefoon vergeten. Zo kut. Dan heb je een heel lijstje met boodschap gemaakt. En dan vergeet je je telefoon. Dat is echt gewoon het kutste wat je kan gebeuren. Ik heb eigenlijk heel erg vervelend nieuws. En ik weet niet helemaal in hoeverre ik dit wil delen met jullie. Want ja, het gaat niet over mij. Dus ik wil niet. Oh my lord. Oké, dit gaat echt never ever op mijn lijf blijven staan. Ik ga het zomaar even vertellen, want het ding blijft echt niet staan. Maar in ieder geval, mijn moeder heeft dus corona. Heel erg. En ze is vanochtend opgehaald door de ambulance. Omdat ze dus ja, gewoon heel erg ziek was. Zuurstoftekort heeft. Waarschijnlijk een longontsteking erbij. En uitdroging, omdat ze niks binnenhoudt, zeg maar. Dus ja, dat is natuurlijk een hele vervelende situatie. En ik wil daar niet te veel op ingaan, want ik bedoel, dat is gewoon van mijn moeder. En ja, ik weet niet in hoeverre zij wil dat ik dit deel, want ja, dat kan ik nu niet aan haar vragen of zo. Maar ja, het speelt natuurlijk wel gewoon een rol in mijn leven. En ik woon natuurlijk gewoon bij mijn ouders, dus dat is gewoon heel vervelend. En we weten ook niet hoe lang ze daar blijft, dus ja, ik moet echt met mijn vader het huis schoonmaken, koken, boodschappen doen en bla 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 bla. Het is niet zo leuk. Ik was heel erg geschrokken. Want de dokter die kwam vanochtend dus. En die zei van ja, het is gewoon niet echt, ziet er niet goed uit, zeg maar. Het gaat sowieso goed komen. Ik heb er heel erg vertrouwen in. Ze kan beter in het ziekenhuis liggen als bij ons staat. Oh my god, wat gebeurde daar? Ze kan beter in het ziekenhuis liggen als bij ons thuis. Dus in dat opzicht, ja, is het alleen maar beter. Beseft ook gewoon nog niet helemaal. En het allervervelendste is dus dat we haar niet kunnen bezoeken. Doordat zij op een corona afdeling ligt. Dus ook nog eens, ja, dubbelop vervelend. Maar ja, jongens, ik ben iemand die heel positief is. En ik weet zeker dat het goed komt. Ik heb alle vertrouwen in en ja, daar krijgt ze gewoon de hulp en de medicatie die ze nodig heeft. Maar ja, dat wilde ik natuurlijk wel gewoon eventjes met jullie delen. Ik ben terug van boodschappen doen. Echt, ik stap de auto uit en het begint opeens gewoon keihard te hagelen. Echt, het was echt, ik stap de auto uit en bam. Nou, in ieder geval, ik zal even laten zien wat ik een beetje gekocht heb. Ik heb vanmorgen, ga ik een hele leuke drunk make-up challenge opnemen met Isabel en Indy. Het gaan bij hun op kantoor filmen. Dus gaan we daar ook lekker slapen. Girls night. En daar heb ik dus drank voor gehaald. Dus ik heb een fles vodka bij de Gangal. Ik heb gewoon Absolute Vodka. Dan Fanta Zero. En voor mezelf heb ik Crystal Clear.
ik hou niet zo van frisse drank. En lekker Smirnoff ijs. Dan heb ik maiswafels gehaald. Dat zijn echt mijn favorite. Sour cream en onion. Die zijn echt heel lekker. Vooral met zalm ook, wat erop staat. En in de paprika smaak. Dan ook voor de lasagne die ik nu ga maken. Paprika's. Tomatenblokjes. Tomatenpassata. Verse lasagnebladen. Ik heb dan een borstel van mijn vader. Geraspte kaas. Ik heb een courgette. En lekker champignonnetjes. En dit heb ik dus gekocht. Want hiermee kan je een pumpkin spice latte maken. Deze tip gaf Samantha mij. Dus dit is gewoon 100% pure pompoen. Want in babyvoeding zit natuurlijk niks anders. Dus ja, dat ga ik proberen te maken. Goedemorgen, maat. Het is vandaag donderdag. Ik ben bij Stan. Ik heb volgens mij echt super lang niet meer gevlogd. Maar ja, ik heb vandaag echt de hele dag online les. Het is nu 10:45 en ik heb van 11 tot 5 les. En daarna moet ik werken. Dus dat is echt super saai. Maar vanavond ga ik heel leuk een video opnemen met Isabel en Indy. De Drunk Makeup Challenge. En dan blijf ik ook daar slapen op kantoor. Want we gaan het op hun kantoor opnemen. Echt vet leuk. Dus daar heb ik wel heel veel zin in. Volgens mij heb ik dit al verteld. Ik weet niet meer. Maar ja, vandaag nu even een saaie lesdag. En dan vanavond wel even gezellig. Ik moet ook werken. Dat heb ik toch gezegd. Nou, weet je niet meer. Oké, ik zit inmiddels in de auto. Ik ben onderweg naar werk. Het is een beetje haasten, want ik had eigenlijk nog les. Dus, ja, we gaan het allemaal zien. Alright, het is inmiddels avond. Ik ga nu naar kantoor van Isabel. Ik heb me niet opgemaakt, want we gaan opmaken tijdens de challenge. Dus dat is super chill. En ik heb deze outfit aan. Ik heb deze oversized trui van Shein. Met deze hakken van Shein ook. En de achterkant van deze trui is echt amazing. Ik heb ook nog een blazerjurk mee. Want ik wist niet of Isabel een Indisch van een beetje casual ging. Of dat, ja, want je ziet natuurlijk alleen de bovenkant. Dus je ziet alleen de trui. Of dat ze gewoon in de trui gingen. Of gewoon echt helemaal fleek. Dus ja, dat gaan we nog zien. Ik moet even snel spullen pakken. En dan ga ik... Ik ben lid. Hey, plannen van check. Zo, maar ik zie maar echt direct. Oké, we gaan nu de intro even opnemen. Ah! Is nee, gaan we staan de opnemen? Nee, gaat het niet staan. Nee. Oh, we gaan die tafel. Ja, die gaan we dan hiervoor zetten. Ja, dus we moeten even... Maar dan moet het kledingrek even weg. Ja, yeah, die moet weg. Oké, ja, dit is even voor de vlog, you know. Oh, wat een vlog. Nou, niet in mijn plek. Kill, zeg. Oh ja, even daarheen. Kill. Kill, heel fijn. Echt kill. Oh, ik nee, dan ga ik echt. Ja, we hebben zo'n buurman, oh, Saar, is drummer. Van. Ja, dat was je ook. Ja, wil alleen maar dit. Dit. Lang weg van de kutjes. Zo, plussen. Passen we hier al met z'n drieën achter? Ik weet niet. Ja, joh. Ja, ja. Die is zo. Die is zo random. Het is echt zo'n. Nee, ik ga in het midden. Oh, jij bent niet. Ja, staan er natuurlijk niet. Ja, even, wij moeten wagen. Nieuw topje van Labella. Hoe ga ik dit fixen? Zo, ik zie er niet uit, gek. No make-up iets. No make-up on fleek. No make-up on foil. Je zit echt heel hoog. Ja, ik kan echt. Misschien. Dat kan echt niet. Want je hoeft zeg maar die tafel niet te zien. Ja, maar hoe ga ik dit vragen? Kom eens. Ja, kom eens. Ja, kom eens. Zal ik die stoel even aangeven? Hoi. We zijn met de vlog. Het is echt helemaal chaos hier. Allemaal veel te dronken. Ja, we zijn... Ja. Yeah. Ik heb rode oogschaduw moeten doen. Nou, het ziet er echt niet uit. Ik ben sowieso heel slecht. Wel... Nou, het staat er ook niet uit hoor. Maar maakt niet uit. Hallo. Ik word gewoon gediscrimineerd. Ik ben nog veel lelijker. Ik heb een soort oogst. Ik ga gewoon dood. Oh, wee, joh. Mag je niet lekker slapen, jongens? Ik zie jullie morgenochtend weer bij een gloednieuw vlog. Vandaag, dikke, vette. Hallo! Hey! Goedemorgen, allemaal. Het is vandaag vrijdag. Ik heb echt zo'n kater gehad. Nou, gehad, ik heb nog steeds wel een beetje. Gisteren was echt fucking grappig. Ik weet er alleen echt gewoon vrij weinig nog van. Ik was echt
kachellam. We hebben echt gewoon een fles vodka met z'n drieën echt opgedronken alsof het water was. Maar goed, ik werd echt niet lekker wakker. Gewoon echt niet. Nou, ik werd dus echt niet lekker wakker. En toen ging ik naar huis. Hebben daarvan natuurlijk opgeruimd. Ging naar huis, gedoucht. En ik heb ook gekotst. Maar ja, weet je, dat gebeurt. En daardoor voel ik me nu wel stukken beter. Ik voel me gewoon topfit. Even wat gegeten, koude douche genomen. Nou, dan ben je weer helemaal het vrouwtje. En daarna moet ik de video editen en dan ga ik naar Stan. Dus ik ben heel benieuwd hoe de video gaat worden. Oh my god, het is inmiddels 5:30. Het is echt de hele dag kost om te editen. Maar de video is niet normaal grappig geworden. Je moet echt kijken. Ik heb net een self-made pumpkin spice latte gemaakt op tip van Samantha. En daar had ik dus wortel babyvoeding gebruikt. Want anders moet je wortelpuree hebben. Pompoen. Want anders moet je hele pompoen pureren. Want ik gewoon maar een babyhapje is natuurlijk 100% pompoen. Want er mogen geen andere dingen zitten. Dus dat heb ik met koffie en melk en een paar kruiden kaneel en koek en speculaaskruiden of zoiets. En het is echt super lekker. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag zaterdag. Ik heb echt vet lang aan die maar vlog. Gisteren ben ik naar Stan gegaan. Toen hebben we gezellig daar gegeten. In de avond hebben we de Voice gekeken. En, oh ja, en die serie, die nieuwe serie op Videoland van OnlyFans. Echt best interessant. Aanrader om te kijken. Ik heb me nu omgekleed. Ik ben inmiddels thuis en opgemaakt. Want ik ga naar Kisna toe. In Amsterdam. We gaan foto's maken, een mukbang opnemen. Helemaal leuk. Ik ben of course weer te laat. But that shit happens. Oké. Dus ik heb helemaal zin in. Lekker foto's maken. Ik heb outfits mee. We gaan naar een hele leuke parkeergarage. Bij haar in de buurt. En dan gaan we daar dus foto's maken. Zigzag across the floor. Shuffle in the diagonal. Hit drums. Oké, mensen kijken me altijd zo raar aan. Dat er een camera op mijn dashboard staat. Wat ik best begrijp. Mijn camera is kapot, dus het is fucking irritant. En het beweegt toch alleen maar, dus. Nou, ik ben bij Isa. En net echt, jongens, ik word zo scheidsziek van mezelf. Ik heb zeg maar van die schroefjes. Ik kan het laten zien. Oh ja. Deze. Zeg maar, die schroefjes. Ja, zo. Die schroefjes die zijn bij mij er dus uitgedraaid. En er was er dus al één eruit. En ik heb dus al een nieuwe besteld. Ik had er gelukkig twee besteld. En ik dacht, ja, heb ik alvast even extra. Nu zit mijn scherm vast met plakband. Ik ga kijken of je het ziet. Kijk, je ziet hier allemaal plakband omheen. Echt heel skeer. Echt, het lijkt echt alsof ik een camera heb die nou, uit elkaar gevallen wordt. Ja, hij is ook helemaal uit elkaar gevallen. Nou ja, wat een grap weer. Godver. Alright, nou we zijn gekomen bij de parkeergarage. En Minerva. We konden het. Minerva. En het is echt super mooi. Kijk, daarbij dit zijn wij ook meisjes aan het filmen, foto's aan maken. Maar wij kwamen hier dus aan en je kan er dus alleen in als je met de auto bent. En op een gegeven moment komt er een bus aanrijden. Dus ik zeg, kom, we gaan gewoon dat hek door als je auto op gaat. Was dus de security. Maar die zei van, ja, heel veel mensen komen hier foto's maken en dat willen ze liever niet. Dus ja, als de politie komt kan je boete krijgen. Maar nou ja, weet je, we dachten gewoon, we kijken wel hoe groot is de kans dat de politie komt. Dus we hebben lekker outfit en gaan leuke foto's maken. Helemaal zin in. Oké, we zijn nu op de parkeergarage, zeg maar. Het is hier echt tyfus mooi, ja, en het echt is echt koud. Ja, het is echt koud. Maar ja, we gaan lekker. Waarom heb je ook geen jas? Ja, dit. Is dat je hele jas? Ja. Oh my god. Nee, ik pak ze wel. Maar ik, oh, binnen ligt je jas? Ja, daar. Ben je moet nemen? Ja. Oké, doe maar eerst mijn foto. Hoi. Ik maak even een vlog voor Saar. Maar we hebben net foto's gemaakt. Ik ben net geweest buiten en ik had het echt fucking koud. Want ik had echt een heel koud topje aan met Saar de bril. En Saar is hier aan het omkleden. Ze weet ook niet dat dit haar camera is, want we hebben dezelfde camera. Maar ja, het is echt mooi hier, jongens. Kijk. Tadaa.
wel echt helemaal bevroren. Oké, we zijn nu weer terug. Het was echt super leuk. Alleen het was zo koud op een gegeven moment. Sterf. Was er echt geen zin meer in. En toen kwam op een gegeven moment nog twee meiden. Ja, kun je nog foto's maken? En wij dachten echt, oh, het is zo koud. Maar we hebben het natuurlijk wel gedaan. We wilden echt net weg. Ja, we stonden echt net met onze jas aan. Maar we gaan nu dus lekker een mukbang opnemen. We hebben lekker een bagel besteld. En we krijgen nog wat zoetige dingetjes van een bedrijf. Ja, voor samenwerking. Ja, ik weet niet. Ja, niet echt een samenwerking, maar ze wilden het langsbrengen. Ja. En dus dat gaan we nu filmen, maar dat ga ik niet met deze camera filmen, want deze is helemaal crack. Alright, ik ben inmiddels thuis. Bij Isa had ik dus een lijntje op mijn waterlijn en zo gezet. Met mijn ogen. En ik vind het echt super leuk staan. Het komt, mijn ogen springen echt een soort eruit. Dus ik heb meteen ook, ben ook naar de kruidvat gegaan en ik heb het ook gekocht. Want ik had hem al in de kleur zwart. Maar nu heb ik hem in de kleur donkerbruin. En dat is wat beter. Het is niet zo hard. Niet zo heftig. Ik ga nu even mijn kamer opruimen. Want mijn bed ligt echt al 3 dagen onopgemaakt. En ik gewoon al 3 dagen niet thuis heb geslapen. Dus dat ging ik echt doen. En mijn hele kamer is echt uit elkaar gevallen. Echt kut. Ik hoop dat die dingetjes snel binnenkomen. Want dit is echt een grap. Morgen moet ik ook een video opnemen. En dan, ja, dat is heel scary dit. Oh my god, ik besefte net opeens, want ik zie die stronger legging liggen, dat ik had gezegd dat ik een winnaar zou uitkiezen en hier ben ik nooit meer op teruggekomen. Ik ga zo meteen een winnaar uitzoeken. Ik moet even heel veel terug scrollen in mijn DM's, maar ik ga zo meteen een winnaar uitkiezen. Ik ga het echt, nu ga ik het wel echt doen. Ik ga eerst mijn bed opmaken, want daar ben ik nog steeds niet aan begonnen. Ik heb even een wing gemaakt bij mezelf. I like it. Ik heb weer heerlijk mijn bedje opgemaakt. En een beetje mijn kamer opgeruimd. Ik ga nu... Ja, ik heb echt geen honger, want we hadden het zo gegeten. Dus ik ga gewoon even een tomatensoepje opwarmen. En vanavond ga ik gezellig naar Bootje. Mijn schat op taart. Nou jongens, het is inmiddels zaterdagavond. Het is bijna 1:30. Wanneer is de laatste keer ik heb gevlogd? Ik heb echt geen idee. Mijn haar is echt vies en vettig. Dus ik moet het morgen echt wassen. Ik heb een gezellig momentje gedaan met Bo. En we hebben een lekker spelletje gespeeld. En ja, het was super gezellig. Nu ben ik weer thuis. En ik ga nu lekker mijn bed in. Heerlijk, lekker, op tijd. Ja, op tijd. Ik weet niet wat op tijd precies is. Ik ben nu trouwens even een crème voor in mijn wenkbrauwen aan smeren. Maar ja, voor mij is 1:30 zonder veel drank. Daar ben ik bed in op zaterdag. Ik vind het echt heerlijk. Morgen ben ik gewoon lekker frisse vrijdag. Geweldig. Morgen ga ik een video opnemen. McDonald's mukbang. Fuck my life. Echt. Oh, ik ben zo slecht aan het eten weer. Het is echt niet normaal. Bij Bo net ook weer lekker allemaal toastjes op en zo. Het is zo lekker allemaal. Maar ik ga in de ochtend even naar school, want die video is om 2 uur. Dus ja, daarvoor kan ik wel van school en daarna ook. En in de avond, rond 1 uur of 6, 7. Ga ik even naar Stan. Blijf ik daar eten. Vandaag was echt super gezellig. Ik was natuurlijk vandaag met Isa. En we hebben echt leuke foto's gemaakt. En leuke video opgenomen. En ja, het was echt een super leuke dag. Ik vond het echt een hele leuke dag. Dus ik kijk echt op een leuke dag terug. Dat zeg ik nu al 3 keer. Iemand had mij aangeraden om ook SPF te dragen voor mijn huid. Iets is wat heel slecht is wat ik doe is... Ik draag echt nooit zonnebrand. Maar dat komt omdat ik nog nooit in mijn leven ben verbrand. Afkloppen. Ja. Ik heb gewoon niet een gevoelig huid dat verbrandt. Ik ben letterlijk gewoon nog nooit verbrand in mijn leven. Het is zo chill. Het is echt zo chill. Maar het is daardoor wel echt slecht voor je huid. En daardoor ga je daardoor echt de mist in. Want ja, omdat ik dus niet verbrand, betekent niet dat het zomaar niet slecht voor mijn huid is. Dus ja, dat is gewoon alsnog kut eigenlijk. Dus ik moet wel eigenlijk een soort crème kopen waar SPF in zit. Hier zit volgens mij wel SPF in. Er zit niet SPF in. Waar zit wel SPF in dan? Letterlijk niks wat ik heb.
Oké, letterlijk geen één crème die ik heb bevat SPF. Dus ik moet kopen dit. Ook niet. Dit is een body. Nee, een, ja, een body mist. Heerlijk. Lekker. Fresh. Oké. Ik ga lekker mijn bed in. Ik ga lekker slapen. Ik zie jullie morgen. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag alweer zondag. Ik heb me opgemaakt. En ik wil terugkomen op de Sky High mascara. Ik heb hem nu weer gebruikt. En nu is hij wel echt gewoon echt goed of zo. Ik weet niet. Hij is nu echt beter als eerst. Dus misschien moest ik gewoon even inkomen. En wist ik nog niet hoe ik hem moest gebruiken of zo. Ik weet het niet. Maar in ieder geval, ja, ik heb echt de meeste outfit ever aan. Ik heb gewoon een Spencer aan, maar gewoon los. Met een legging met split. En ik doe gewoon jeans, sneakers onder. Ik ga zo'n video opnemen met Isabel. Dus ik doe wat zin in. Dus ik ga er zo op halen. Oké, ik had dus net een mukbang met Isabel opgenomen. Het is echt super leuk mukbang geworden. Ik weet nog niet of die al online staat. Nee, moet sowieso nog online komen. Ik ga nu een rondje lopen met Boos. Ik ga heel even andere schoenen aandoen. En wat moet ik nog meer doen? Ik weet niet. Oké, het is inmiddels 6 uur. Ik ben nu onderweg naar Stan. Daar ga ik gezellig eten. Ik ga wel weer op tijd naar huis. Want ja, hij moet leren. Want hij heeft morgen een presentatie die hij moet geven. Daar moet hij nog wat voor doen. En ik ga misschien ook aan school. Waarschijnlijk niet. Maar het zou wel leuk zijn. Dan zou ik het doen. Maar waarschijnlijk ga ik in bed lekker YouTube kijken. Of Netflix dus. Heel realistisch. Holy fuck. Ik kom bijna aan. Holy shit. Oké, jongens. Ik was aan het rijden. En er vliegt gewoon bijna een vogel op mijn auto. Hi guys, het is nog zondagavond. Ik besef me dat ik helemaal niet de winnaar heb verteld. Ik heb er al een berichtje gestuurd. De winnaar zal hier in beeld staan. Dus gefeliciteerd, girl. Je weet het al, want ik heb je al gedm'd. Maar ze woont in België. Dus ik weet niet hoe lang het dan duurt voordat het pakketje is gestuurd. Maar ik ga hem zo snel mogelijk opsturen. Het is super laat. Ik ga lekker slapen, want ik ben heel erg moe. Ik hoop dat jullie de weekvlog een beetje leuk vonden. Vergeet zeker niet een blauw duimpje omhoog te geven. En natuurlijk op mijn kanaal te abonneren. Vergeet ook niet de notificatiebel aan te zetten. Dan blijf je namelijk altijd op de hoogte als ik een nieuwe video plaats. En hoef je nooit meer video van mij te missen. Vergeet me ook niet te volgen op Instagram. @sarahvoort zal hier in beeld staan. Heel erg bedankt voor het kijken. Good night. And I see you guys soon.